In Midden-Limburg loopt vanaf het plaatsje Rijkel een fietspad naar de Maas toe. Bij de Maas kun je het veerpontje nemen naar Neer. Het ligt nog aan de andere oever. De schipper heeft de fietsers al gezien en komt overvaren. Er kunnen zeker 12 mensen gelijk met de pont mee. Met een leuk tochtje over de Maas bereikt de veerpont Vogelvlucht het dorpje Neer.